Goedendag, kijk naar de weersverwachting van weerplaza.nl. En voor de zonliefhebbers heb ik alleen maar goed nieuws. Op de satellietfoto zien we nog een paar wolken boven Nederland, maar dat zijn grotendeels dunne sluierwolken en daar heeft de zon weinig last van. Alleen boven het noorden van Duitsland zit wat dikkere bewolking en dat kan mogelijk Groningen en Drenthe gaan bereiken. Droog weer, nog wel vanochtend een stevige wind, maar die neemt vanmiddag een fractie af. Verder ook vanmiddag een flinke periode met zon en slechts enkele wolken. Temperaturen lopen uiteen van zo'n 13 à 14 graden in het noorden tot 17 à 18 graden in het zuidoosten. Vanavond blijft het droog, zijn er brede opklaringen. In de loop van de nacht daalt de temperatuur tot een graad of 4. En morgen begint het weekend met volop zonneschijn. Opnieuw hooguit een paar sluierwolken, maar het is vooral stralend zonnig. Zonkracht 3, daar moeten we het ook weer over gaan hebben. Temperaturen 15 graden op de Wadden, 19 à 20 graden in het zuidoosten. Zondag wat meer sluierwolken, maar het blijft droog en zowel zaterdag als zondag staat er bovendien weinig wind. Temperaturen daardoor zondag plaatselijk zelfs 22 graden, een topweekend. Maandag en dinsdag blijft het warm, flinke zonnige periode, geen regen en opnieuw tegen de 20 graden aan. Ik ben Michiel Severin van Weerplaza.